Bij de opvanglocatie voor Oekraïners in Burgum waar tongenmiddag een banenmerk organiseren. Zo'n 10 bedrijven kwamen speeddate met Oekraïners en lieten haar de mogelijkheden van de baas zien. Vanuit de Oekraïners wij ben je dan echt verlet van. Ну, я доросла людина, свідома, тому, звісно, я не хочу сидіти в голландців на голові, як то кажуть. Яку саме роботу ви шукаєте? Можливо, бухгалтера, тому що я працювала вже бухгалтером у себе в Україні. Якщо вийде. Можливо, з дітками робота, тому що в мене теж є. En daarom is het zo goed dat er hopelijk vandaag verbinding ontstaat tussen u en werkgevers. І робота, звичайно, дуже важлива, і ми сподіваємося, що ви знайдете якийсь зв'язок з роботодавцями. Nou, we merkten dat de toegang tot de arbeidsmarkt voor de Oekraïnse ontheemden lastiger was dan gemiddeld. En we krijgen eigenlijk dagelijks de vraag van mensen van wij zoeken werk, help ons, hoe kun je ons helpen? Toen hebben we in januari een bewonersoverleg gehad. Daarin kwam naar voren dat een banenmarkt iets was waar ze behoefte aan hadden. Dus hebben we binnen 3 weken een eerste banenmarkt georganiseerd. En dit is de tweede versie waarbij meer bedrijven aanwezig zijn en we hopelijk ook meer goede matches kunnen maken. Een tal bedrijven vonden het lastig om deel te nemen onder banenmerk in verband met de taalbarrière. Maar alle bedrijven die het onwijzig winst, die iep van de nieuwe uitdaging en gingen gesprekken om. Ja, het is natuurlijk een uitdaging, maar wij gaan net een uitdaging uit de wij. Dus wat wij aanbieden is vaktechnisch Nederlands. En dan is het net zozeer de aap eet een banaan, maar meer een schroevendraaier, een zaag, een kwast en een schroevendraaier. Dus dat bieden wij 1 dag in de week ook aan in onze opleiding. En heel erg bedankt voor het tolken. Ja, graag gedaan. І спасибі за переклад.